President Desiree Delano Bouterse roept bij de viering van de Dag der Marons op tot bezinning. Het staatshoofd zegt in gesprek met het Nationaal Informatie Instituut dat het van belang is dat er data wordt vastgelegd over de totstandkoming van de vredestraktaten met de koloniale overheid. Bij de viering van dit feit vandaag is het volgens de president goed dat de Maron-gemeenschap van het moment gebruik maakt om te bezinnen van waar zij komt, wat zij wil en hoe zij de toekomst tegemoet gaat. We moeten terugblikken en de traktaten goed lezen, aldus president Bouterse. Hij zegt verder dat de afspraken die toen gemaakt zijn met deskundigen bekeken moeten worden om te komen tot dataverzameling. De Dag der Marons wordt vandaag voor de 9e keer als een nationale feestdag gevierd. Nadat voorgaande regering deze dag hadden erkend, was het de regering Bouterse die in haar eerste termijn in 2010 er een nationale vrije dag van maakte. Zoals jaarlijks het geval is, zijn er ook vandaag kransen gelegd bij het monument op het 10 Oktoberplein aan de Henk Aronstraat. Ook vond het traditionele plengoffer plaats. Op verschillende plekken, waaronder de Palmentuin, zijn er activiteiten ontplooid. Terwijl het ministerie van Regionale Ontwikkeling zelf ook een levig programma afwerkt.